Wauw, dit is een mooi ding. Maar nee, dat kan een beetje raar hier parkeren misschien. Dit is een mooi ding. Ja, dit past niet wel? Had ik er vandaar van de zijkant heen? Prachtig. Ja, is code waren. Geweldig. Ik had die auto zelfs net voor de lol mee. We moeten dus kantoor uit. En ja, daar heb ik een boormachine mee. Nou, kunnen we het ding ook wel helpen. Kunnen we dadelijk naar je plakje daar? Kijk, het idee dat een soort mensen zich wel afvreden van wat we nou eigenlijk krijgen door een huisbureau. Maar we gaan een marketing- en communicatiebureau. Video's vanzelfs, logisch. Bart maakt het, ja, het farmjouwen, voor bedrijven nou de farmjouwen die, ja, noem maar op. Ja, eigenlijk een van de ja, misschien wel de basis van mijn vlog. Ik hoe zou je het kantoor uitstappen en zou even aanlopen en ja, als dit zijn hartje Leeuwarden. Dus dat is aan de ene kant spiedig. Aan de andere kant kreeg er een grote ronde van waarom. Zijn een bureau weer op wel eens, joh. Ja, vooral joh. Ja, zie je het bureau, ja. Ja. Geloof ik, ja. Jammer, hè? Ja, jammer hè. Ja, een mooi plakje, hè? Ja, mooi hè, jawel. Ja, dat hoorde maar nog zien. Nou, ik denk wel via de fort. Ja. Waarschijnlijk op vrede metjes zijn we naar de kroegje daar, hè. Dat weet ik nooit meer aan. Dat is dan een beetje een stuk zelf. Dat is zelf, ja, dat is wel goed. Geweldig. Drukken. Nou ja, we zijn wel lekker aan het opruimen in alweer. Het is er eigenlijk juist er al uit, want het is nu in februari. Oepsie. Maar oepsie, we hier het vrij druk. Dat is natuurlijk een goed teken. We hier het zo druk dat we het iets verhoezen komen. Dus ja, wat doe je dan? Dan verhoes je een dag later. Zo, dat ding moet stoffen hè. Dat is mijn bakbase computer, daar edit ik altijd mee. Dat is echt een... Er zit gewoon een processor in, hey. Die wie meer dan €1000. Dit ding is gebouwd door meneer Van Wieren in 2000 al. Dus de computer had ik dus nog haast 8 jaar. Still going strong. Dat is dan een deel, 8 jaar lang. Geweldig. De vraag van zelfs aan die Bart, wat vind je nou het leukste om verhoezing? Het leukste? Ja, het leukste. Wat is nou het leukste om verhoezing? Dan stel je dingen, kust inpakken, in een auto tillen en zo. Leuk, ja, ja. Dat is wel leuk, ja. Ik is echt in kracht in mijn channel. Heel vaak zie ik op de computer op knopjes te tikken. Die verhoezing is echt die ruwe mannenkracht in mijn broeken. Ja. Gewoon lekker even... Dan wist er een best voor dorst. Ja, dan weet je wel even hoe sterk het is. Pas kijk maar de bank. Ik vind net dat ik ook zou rieden mee, maar dat mag maar even. Dit is in principe gewoon het grootste stuk wat we gaan in onze collectie. Is het een beetje goed hè? Prachtig. Ik zit heel in mijn eigen auto. Hoi bliksem, ik ben heel mooi weer. Van een dikke man die hoen. Zo. Nou, hopen zegen? Ja. Hey. Nou, hey. Echt? Ja. Er is niks uitgevallen. Uitstekend. Geweldig. Wat vond je ervan? Ik ben kapot. Ben je kapot? Ja, we hadden mooi het spul erin zetten. Ja, ik moest ook gewoon even verhoezen natuurlijk. Dus dan was net altijd een tijd om te vloggen. Dat snap je natuurlijk echt wel. Hè? Mensen die wel eens verhoezen binnen, die zullen het wel begrijpen. Maar jongens, een beetje tevreden? Ja, ja. Ja, echt tevreden. Iedereen tevreden, dat is het belangrijkste. Hè? Iedereen tevreden. Nou, zat je hem dus sjoggen. Ben we inmiddels dus nou settelen in ons kantoor. Het is net helemaal inrecht, dus dit is eigenlijk nog een beetje een bende. Ik zit hier heerlijk, heerlijk te werken, joh. Ja, hè? Ja, ik ga zelden zo lekker werken, denk ik. Is niet, jongen. Ben je toch maar gewoon tevreden? Ja, ik ben zo bleed als een spin. Hier als een spin? Ja. Zo bleed als een spin, joh. Als een spin maar gepoord. Hartstikke mooi, maar je dus gewoon in het werk, want dat doen we goed algemeen ook nog wel eens even het werkje. Dus ik zal alleen een podcast opnemen met Niels Godron van Niels Garage. Zeker.
En ja, die podcast is te beluisteren. Dus waar is die? Ik ben wel niet Nederlands dan trouwens. Die kan je natuurlijk luisteren op via nielsgarage.nl. Ja, maar ook via Spotify, iTunes, ja, Soundcloud. TuneIn Radio, Soundcloud. Ja. Ja, dat is, daar moeten jullie wel bij zijn, jongens. Ja. Leuk. Ja. Nou, die kunnen we nog en het leuke is dat je hoort Eduard ook eens een keer gewoon Nederlands praten. Nee, dat ben ik gewoon lynched. Nou, dan ga jij nu gewoon verder in de podcast gewoon verder nu in het Fries. Ja, daarom. Nee, doen we niet. Doen we net. Vond je het leuk filmpje dan toe omheen? Was het meer zien? Abonneer dan op de Frieske Vlogger en dan ja. En dan ja, dan zus meer. Denk ik. Goed is. Zal er een zien. Geweldig.